أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V. Vandaag zal ik beginnen met het vertellen van de verhalen uit het leven van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. De naam van Hazrat Abu Bakr was Abdullah en de naam van zijn vader was Osman bin Amir. Zijn roepnaam was Abu Bakr en Atiq en Siddiq waren zijn titels. Er wordt gezegd dat hij werd geboren in 573 na Christus, 2,5 jaar later na Amul Fil. Zoals ik al zei, was de naam van Hazrat Abu Bakr Abdullah. Hij was van de Quraysh en behoorde tot de stam van Banu Taym bin Murrah. In de periode van Jahiliya was zijn naam Abdul Kaaba, die de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam veranderde in Abdullah. De naam van zijn vader was Osman bin Amir en zijn titels waren Abu Quhafa. De naam van zijn moeder was Salma bint Sakhr bin Amir en haar titel was Ummul Khair. Volgens een overlevering was de naam van zijn moeder Layla bint Sakhr. Wanneer we 7 generaties teruggaan in het voorgeslacht van Hazrat Abu Bakr, komen we bij Murrah, via wie zijn voorgeslacht ook verbonden is met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Evenzo, 6 generaties teruggaand is de afstamming van de moeder van Hazrat Abu Bakr, moederlijk en vaderlijk, ook verbonden met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Ummul Khair, die de vrouw was van Abu Quhafa, dat wil zeggen de vader van Hazrat Abu Bakr, was de dochter van zijn oom van vaderskant. Dat wil zeggen, de moeder van Hazrat Abu Bakr was de dochter van de neef van zijn vader van vaderskant. De ouders van Hazrat Abu Bakr waren nog in leven ten tijde van zijn overlijden en zij ontvingen de erfenis van hun zoon, Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu. Na zijn overlijden overleed eerst zijn moeder, gevolgd door zijn vader in het 14e jaar na Hijra op de leeftijd van 97 jaar. Beide ouders van Hazrat Abu Bakr waren in staat om islam te accepteren. Het incident van zijn vaders aanvaarding van islam is als volgt. Zijn vader had de islam niet aanvaard tegen de tijd van de verovering van Mekka, en tegen die tijd had hij zijn gezichtsvermogen al verloren, toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de heilige moskee, Masjid al-Haram, binnenging ter gelegenheid van de verovering van Mekka,
nam Hazrat Abu Bakr zijn vader mee en bracht hem naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet hen zag, zei hij: Abu Bakr, je had deze oude heer thuis moeten laten, en ik zou zelf naar hem toe zijn gegaan. Hierop zei Hazrat Abu Bakr: O boodschapper sallallahu alaihi wasallam, het is gepaster dat hij naar jou komt, in plaats van dat jij naar hem gaat. Hazrat Abu Bakr zette hem voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam neer. De heilige profeet legde zijn hand over zijn borst en zei: Aanvaard de islam en je zult de vrede binnengaan. Vandaar dat Abu Quhafa de islam accepteerde. Hazrat Jabir bin Abdullah verhaalt: Abu Quhafa werd gebracht op de dag van de verovering van Mekka. En zijn haar op zijn hoofd en zijn baard waren al wit geworden, in de gelijkenis van Sagama. In verband met Sagama wordt gezegd dat het een witte bloem was die in de bergen groeide. Niettemin waren het haar op zijn hoofd en zijn baard helemaal wit. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: je zou zijn kleur moeten veranderen. Dat wil zeggen, je zou het moeten verven, en het zou beter zijn om het met een andere kleur te verven. Echter, je moet zwart vermijden. Dit betekent niet dat er iets mis is met het zwart verven van het haar. Het is eerder zo dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overwogen zou kunnen hebben dat het volledig zwart zijn van het haar op deze leeftijd misschien niet bij zijn gelaat past. Desondanks zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat het geverfd moest worden. De moeder van Hazrat Abu Bakr behoorde tot de vroege aanhangers van de islam. In Sirat al-Halbiya wordt vermeld dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Dar Arqam ging, zodat hij en zijn metgezellen Allah de Almachtige in het geheim konden aanbidden, het aantal moslims op dat moment 38 was. Op dat moment deed Hazrat Abu Bakr een verzoek aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om naar de heilige moskee te gaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: O Abu Bakr, we zijn zeer gering in aantal. Echter, Hazrat Abu Bakr drong aan totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met al zijn metgezellen naar de heilige moskee ging. Hazrat Abu Bakr sprak tot de mensen toe, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar ook aanwezig was, en hij riep hen op tot Allah en zijn boodschapper. Dus op deze manier was hij de tweede redenaar na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om de mensen tot Allah op te roepen. Hierna sprongen de afgodendienaren op Hazrat Abu Bakr radhiyallahu en de andere moslims af om hen aan te vallen en deden dit zeer wreed. Hazrat Abu Bakr werd vertrappeld en werd wreed geslagen. Utba bin Rabi'a sloeg Hazrat Abu Bakr met zijn schoenen, die een dubbele laag leer hadden. Hij gebruikte die om Hazrat Abu Bakr zo in het gezicht te slaan, dat zijn gezicht zo gezwollen werd, dat zijn neus zelfs niet meer te herkennen was. Toen kwamen de mensen van Banu Taym en verwijderden de afgodendienaren van Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Zij bedekten Hazrat Abu Bakr met een doek, pakten hem op en droegen hem naar huis. Zij waren bijna zeker van de dood van Hazrat Abu Bakr vanwege de mate waarin hij was geslagen. De mensen van Banu Taym keerden toen terug naar de heilige moskee, dat wil zeggen de Kaaba, en zeiden: bij Allah, als Abu Bakr overlijdt, zullen wij zeker Utba doden, die hem het meest heeft geslagen. Zij keerden toen terug naar Hazrat Abu Bakr. Zijn vader Abu Quhafa en de mensen van Banu Taym probeerden met hem te spreken, maar door bewusteloos te raken, was Hazrat Abu Bakr niet in staat om hen te antwoorden. Dit duurde tot de nacht toen hij eindelijk in staat was om te spreken, en het eerste wat hij vroeg was: hoe is het met de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam? De mensen antwoordden niet, maar hij bleef dezelfde vraag stellen. Zijn moeder zei toen: bij God, ik heb geen nieuws over uw metgezel.
Hazrat Abu Bakr zei toen tegen zijn moeder: ga naar Jamil bint al-Khattab, de zuster van Hazrat Umar. Jamil had de islam reeds aanvaard, maar hield haar geloof verborgen. Ga naar haar toe en vraag over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daarop ging zijn moeder naar Jamil en zei: Abu Bakr informeert naar Mohammed sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah. Zij antwoordde: ik ken Mohammed niet, noch Abu Bakr. Jamil zei toen tegen de moeder van Hazrat Abu Bakr: wil je dat ik met je meega? Waarop zij bevestigend antwoordde. Zij vergezelde haar dus naar Hazrat Abu Bakr, en toen zij hem op de grond zag liggen bedekt met wonden, schreeuwde zij en zei: wie jou dit heeft aangedaan is inderdaad slecht, en ik hoop dat Allah de Almachtige hem ervoor straft. Hazrat Abu Bakr informeerde toen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Jamil zei: je moeder luistert ook. Hij antwoordde: zij zal uw geheim niet onthullen. Daarna zei Jamil: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gezond. Hazrat Abu Bakr vroeg toen: waar is hij nu? Jamil antwoordde: in Dar Arqam. Overdenk hoe groot Hazrat Abu Bakr's liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Want toen hij dit hoorde, zei Hazrat Abu Bakr: bij Allah, ik zal niet eten, noch drinken, totdat ik eerst naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ben gegaan. Hazrat Abu Bakr's moeder verhaalt dat zij hem, dat wil zeggen Hazrat Abu Bakr, een korte tijd vasthielden, totdat er niemand meer buiten rondliep en aan het rusten waren. Daarna namen zij hem mee naar buiten. Hij liep met haar steun totdat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte en werd overmand door intense emotie. Toen hij zijn toestand zag, knielde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam neer om Hazrat Abu Bakr te kussen, en de moslims leunden ook voorover. Hazrat Abu Bakr zei toen: o boodschapper van Allah, mogen mijn ouders worden opgeofferd omwille van jou. Ik voel geen pijn, behalve de wonden die de mensen in mijn gezicht hebben veroorzaakt. En mijn moeder hier behandelt haar zoon goed. Dit was in het kort wat er werd gezegd. Misschien dat Allah de Almachtige haar door jou beschermt tegen het vuur. Hazrat Abu Bakr zei met betrekking tot zijn moeder dat misschien dankzij de genade van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Allah de Almachtige haar beschermt tegen het vuur. Dat wil zeggen dat zij een gelovige wordt. Hierop bad de heilige profeet voor zijn moeder en nodigde haar uit tot de islam, waarna zij de islam aanvaardde. Op deze manier aanvaardde de moeder van Hazrat Abu Bakr de islam in de allereerste dagen. Met betrekking tot de verhalen over de geboorte van Hazrat Abu Bakr is er een authentiek boek over het leven van metgezellen, volgens welke Hazrat Abu Bakr 2 jaar en 6 maanden na Amul Fil werd geboren. In Tarikh Tabari en Tabqat al-Kubra wordt vermeld dat hij 3 jaar na Amul Fil werd geboren. Dan, wat betreft de titels van Hazrat Abu Bakr. Er zijn 2 titels die bekend zijn. De ene is Atiq en de andere is Siddiq. Met betrekking tot de reden waarom hij Atiq werd genoemd, is vermeld dat Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha verklaarde dat Hazrat Abu Bakr eens naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging en de heilige profeet tegen hem zei: Anta atiqullahi minan nar. Je bent gered door Allah van het vuur. Aldus werd hem vanaf die dag de titel van Atiq gegeven. Er zijn sommige historici die geloven dat Atiq niet de titel van Hazrat Abu Bakr was, maar zijn eigenlijke naam was. Zij zeggen dat dit niet de titel was, maar dat het zijn naam was, maar dit is niet juist. Allama Jalaluddin Suyuti schrijft in Tarikh al-Khulafa met verwijzing naar Imam Nawawi dat de naam van Hazrat Abu Bakr Abdullah was
en dit is meer algemeen aanvaard en correct. Er zijn ook mensen die zeggen dat hij Atiq heette, maar de meeste geleerden zijn het erover eens dat Atiq zijn titel was, niet zijn naam. De reden waarom hij Atiq werd genoemd, zoals opgetekend in Sirat ibn Hisham, is dat het te danken was aan de schoonheid van zijn gelaat en zijn algehele elegantie en gratie. De volgende redenen om Atiq genoemd te worden zijn opgetekend in het commentaar van Sirat ibn Hisham. Atiq betekent al-Hassano, met andere woorden iemand die uitstekende kwaliteiten bezit. Met andere woorden, hij was gevrijwaard van enige blaam en tekortkomingen. Er wordt ook gezegd dat hij Atiq werd genoemd, omdat geen van de kinderen van zijn moeder in het leven zou blijven. En zij zwoer dat als zij ooit een kind zou krijgen, zij hem Abdul Kaaba zou noemen, en het kind zou wijden aan de dienst van de Kaaba. Toen hij in leven bleef en uitgroeide tot een jonge man, werd hij Atiq genoemd, dat wil zeggen iemand die van de dood was gered. Er zijn ook verschillende andere redenen gevonden voor het feit dat hij Atiq werd genoemd. Volgens sommigen werd hij Atiq genoemd omdat er geen onzuiverheid in zijn afkomst was, waardoor iemand er een beschuldiging tegen zou kunnen inbrengen. Een andere betekenis van Atiq is antiek, of oud. Zo werd Hazrat Abu Bakr ook Atiq genoemd omdat hij altijd al deugdzame en goede daden had verricht. Zo werd hij ook Atiq genoemd omdat hij de eerste was om islam te aanvaarden en in het verrichten van goede werken. Vervolgens wordt ook de reden voor zijn titel van Siddiq genoemd. Allama Jalaluddin Suyuti schrijft: wat betreft de titel Siddiq, er wordt gezegd dat deze titel aan hem werd gegeven tijdens de periode van Jahiliya. Dit was te danken aan de waarachtigheid die hij demonstreerde. Er wordt ook gezegd dat vanwege het feit dat hij onmiddellijk getuigde van het nieuws dat de heilige profeet aan hem zou onthullen, hij Siddiq werd genoemd. Hazrat Aisha radhiyallahu anha verhaalt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Baitul Maqdis en de Al-Aqsa moskee werd gebracht, dat wil zeggen verwijzend naar het incident van Isra. De mensen de volgende ochtend hierover begonnen te discussiëren, nadat zij op de hoogte waren gebracht van het nieuws. Sommigen van hen die de heilige profeet hadden aanvaard en van zijn bewering hadden getuigd, namen wat afstand. Er waren sommigen die van zwak geloof waren. Op dat moment kwamen sommige van de hypocrieten naar Hazrat Abu Bakr rennend en zeiden: heb je het gehoord van je metgezel? Hij beweert dat hij vannacht naar Baitul Maqdis is gebracht. Hierop vroeg Hazrat Abu Bakr of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit werkelijk had gezegd, waarop de mensen bevestigend antwoordden. Hazrat Abu Bakr verklaarde dat als de heilige profeet dit had gezegd, dit zeker de waarheid was. De mensen vroegen Hazrat Abu Bakr of hij getuigde van het feit dat de heilige profeet de vorige nacht naar Baitul Maqdis was gegaan en voor de ochtend was teruggekeerd. Dit is omdat Baitul Maqdis ongeveer op een afstand van 1300 kilometer van Makkah ligt. Hazrat Abu Bakr antwoordde: ja, daar getuig ik van en ik zal ook getuigen van dat wat nog onwaarschijnlijker lijkt. Hazrat Abu Bakr verklaarde vervolgens: ik getuig ook van het hemelse nieuws dat elke ochtend en elke nacht aan de heilige profeet wordt geopenbaard. Om deze reden werd Hazrat Abu Bakr bekend onder de titel van Siddiq. Abu Wahab, de bevrijde slaaf van Hazrat Abu Huraira, verhaalt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens zei: de nacht dat ik werd meegenomen, dat wil zeggen het voorval van Isra, zei ik tegen Gabriel: zeker, mijn volk zal niet aan mij getuigen. Dat wil zeggen, de mensen zouden het niet geloven. Gabriel zei: Yusaddiquka Abu Bakrin, wa huwa Siddiq. Abu Bakr zal van jou getuigen, want hij is waarheidsgetrouw. Siddiq. Dit is opgetekend in Tabqat al-Kubra. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaart: Hazrat Aisha vertelt dat toen het incident Isra plaatsvond, mensen naar Hazrat Abu Bakr renden en hem vroegen of hij op de hoogte was van wat zijn vriend zei. Hij vroeg hen wat het was dat hij zei. Zij antwoordden: hij zegt dat hij 's nachts naar Baitul Maqdis reisde en daarna terugkeerde.
Hazrat Muslim Maud schrijft, als de heilige profeet het incident van de Miraj had genoemd, dat het op hetzelfde moment plaatsvond als onderdeel van dit incident, dan zouden de ongelovigen meer een probleem hebben gemaakt met dat aspect. Maar zij zeiden alleen dat de heilige profeet beweerde dat hij in de nacht naar Beit al-Maqdis reisde. Toen Hazrat Abu Bakr getuigde van wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, zeiden de mensen, accepteer je dit wat tegen de logica ingaat? Hazrat Abu Bakr zei, ik accepteer ook het feit dat goddelijke woorden aan hem worden geopenbaard bij dag en bij nacht. De beloofde Messias salam verklaart, Allah de Almachtige kent het beste de kwaliteiten die gevonden werden in Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ertoe brachten hem Siddiq te noemen. De heilige profeet zei ook dat de reden voor Hazrat Abu Bakr's uitmuntenheid te danken is aan datgene wat zich in zijn hart bevindt. En bij nader inzien wordt het duidelijk dat het moeilijk is om een vergelijkbaar voorbeeld te vinden van de mate van waarachtigheid die Hazrat Abu Bakr tentoonspreidde. De realiteit is dat in elk tijdperk, wanneer men de verheven normen van Siddiq tracht te bereiken, het noodzakelijk is dat men zoveel mogelijk ernaar streeft om de aard en de kwaliteiten van Abu Bakr in zichzelf te vestigen en om dan zoveel mogelijk te bidden. Zolang men niet toestaat dat de kwaliteiten van Abu Bakr hem overnemen en niet doordrenkt raakt van dezelfde kwaliteiten, kan hij de verheven normen van Siddiq zijn niet bereiken. Het is ook opgetekend dat behalve Atiq en Siddiq, Abu Bakr ook andere titels had, zoals Khalifatul Rasulullah. Hazrat Abu Bakr was ook bekend als Khalifatul Rasulullah, zoals het in een vertaling is opgetekend dat een persoon eens tegen Hazrat Abu Bakr zei, Ja Khalifat Allahi, O Khalifa van Allah. Hazrat Abu Bakr zei, zeg niet Khalifa van Allah, maar zeg Khalifa van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam. Dat betekent dat hij de opvolger was van de heilige profeet en hij was hiermee tevreden. In het commentaar op Sahih Bukhari stelt Alama Badruddin Aini dat historici unaniem zijn in het feit dat Hazrat Abu Bakr bekend stond als Khalifatul Rasulullah. En natuurlijk werd deze titel aan hem gegeven na het overlijden van de heilige profeet, toen hij een khalifa werd. Er kan dus niet worden gezegd dat deze titel stamt uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze titel werd hem gegeven door de mensen na de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, of Hazrat Abu Bakr koos de titel voor zichzelf. Een andere titel was Awahun, wat betekent zeer verdraagzaam en tederhartig. Het is opgetekend in Tabqat al-Kubra dat Hazrat Abu Bakr Awahun werd genoemd vanwege zijn tederheid en vriendelijkheid. Hij werd Awahun Munib genoemd, wat betekent teder van hart en gehoorzamend. Het is opgetekend in Tabqat al-Kubra dat de verteller Hazrat Ali radiyallahu anhu hoorde zeggen, terwijl hij op de preekstoel stond. Luister goed, Hazrat Abu Bakr was zeer teder van hart en gehoorzamend. Luister goed, Allah de Almachtige schonk Hazrat Umar goede wil, waardoor hij een weldoener was. Amir al-Shakirin was een andere titel van Hazrat Abu Bakr, wat de leider van de dankbaren betekent. Hazrat Abu Bakr Siddiq stond bekend als Amir al-Shakirin vanwege hoe dankbaar hij was. Het is opgetekend in Umdatul Qari dat Hazrat Abu Bakr zou worden genoemd met de titel Amir al-Shakirin. Een andere titel was Thani Ithnain. Hazrat Abu Bakr kreeg de titel van Thani Ithnain van Allah de Almachtige. Allah de Almachtige verklaarde, Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idha akhrajahu alladhina kafaru. Thani Ithnaini idhuma fil ghari. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Inna Allaha ma'ana. فأنزل الله سكينته عليه. Als gij hem niet helpt, voorzeker Allah hielp hem, toen de ongelovigen hem verdreven, toen hij een van de twee was en zij beiden in de grot waren, en hij tot zijn metgezel zeide, treur niet, want Allah is met ons.
Toen zond Allah zijn vrede op hem neder. De beloofde Messias ﷺ verklaart: gedurende een periode van grote ontberingen en moeilijkheden troostte Allah de Almachtige zijn profeet ﷺ door hem. Hij werd geëerd door de titel van As-Siddiq en hij genoot de nabijheid van de heilige profeet ﷺ. Bovendien schonk Allah de Almachtige hem de titel van een van de twee en rekende hem tot zijn meest uitverkorene dienaren. Kun jij een andere man aanwijzen die is aangeduid als een van de twee, die een naaste metgezel van de profeet van beiden rijken is genoemd, en die tot ontvanger is gemaakt van de zegeningen die zijn vastgesteld in de woorden Allah is met ons, en die is verklaard als een van de twee individuen aan wie goddelijke hulp werd verleend? Kent jij iemand anders die op zulk een wijze in de Koran is geprezen, of wiens karakter tegen alle twijfel en verdenking is beschermd, of van wie gezegd is, niet als een vermoeden, maar duidelijk en met nadruk, dat hij behoorde tot hen die door God werden aangenomen? Bij Allah, ik kan niemand anders vinden dan Hazrat Abu Bakr as-Siddiq, die zo'n speciale en duidelijke vermelding heeft gekregen in het boek van de Heer van het Oude Huis. Daarom, als je twijfelt aan wat ik heb gezegd, of als je denkt dat ik van de waarheid ben afgeweken, noem dan ook maar één voorbeeld van een ander individu dat in dergelijke bewoordingen in de Koran wordt genoemd, als je inderdaad waarheidsgetrouw bent. De beloofde Messias ﷺ schreef dit in Sirr al-Khilafa. Een andere titel van Hazrat Abu Bakr is Sahib al-Rasul, wat betekent de metgezel van de boodschapper. Hazrat Abu Bakr verklaart dat hij eens een bijeenkomst toesprak en vroeg: wie van jullie zal Surat at-Tawbah reciteren? Een van hen zei: dat zal ik doen. Toen hij bij het vers kwam: إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ, dat wil zeggen, toen hij tegen zijn metgezel zei: treur niet. Hazrat Abu Bakr begon te huilen en zei: bij God, ik was juist die metgezel van de heilige profeet ﷺ. Een andere titel van Hazrat Abu Bakr was Adam Thani. Deze titel van Hazrat Abu Bakr werd hem toegekend door de beloofde Messias ﷺ. In een van zijn brieven zegt de beloofde Messias: voor de islam was Abu Bakr de tweede komst van Adam. Evenzo als Hazrat Umar Farouk en Hazrat Usman geen oprechtheid toonden in het vertrouwen dat hen geschonken werd, dan zou het voor ons onmogelijk zijn om ook maar één vers van de Koran te beschouwen als zijnde van Allah de Almachtige. In Sirr al-Khilafa verklaart de beloofde Messias ﷺ, de vertaling hiervan is: bij God, Hazrat Abu Bakr was de tweede komst van Adam voor de islam en de voornaamste manifestatie van de spirituele genade van de heilige profeet ﷺ. Een andere titel van Hazrat Abu Bakr was Khalil al-Rasul. In de boeken over biografie wordt Khalil al-Rasul genoemd als een van de titels van Hazrat Abu Bakr. Dit is gebaseerd op een verhaal dat gevonden is in de boeken van Ahadith, waarin de heilige profeet ﷺ zei dat als hij iemand tot een goede vriend zou maken, het Abu Bakr zou zijn. Overgeleverd van Ibn Abbas in Sahih Bukhari is dat de heilige profeet ﷺ tijdens zijn laatste ziekte verklaarde: als ik iemand tot goede vriend onder de mensen zou nemen, dan zou het Hazrat Abu Bakr zijn. Echter, de vriendschap en broederschap in de islam is het meest superieur. Sluit alle deuren in deze moskee, behalve de deur van Abu Bakr. Onze onderzoekscel heeft hier een vraag opgeworpen en het is een terecht punt. Zij stellen dat deze hadith alleen vermeldt dat als de heilige profeet iemand tot een goede vriend zou nemen, het Hazrat Abu Bakr zou zijn geweest. Maar hij heeft hem er niet daadwerkelijk één gemaakt. Dit is uitgelegd door de beloofde Messias ﷺ op een plaats. De beloofde Messias ﷺ verklaart: de uitleg van deze toespraak van de heilige profeet, waarbij hij vermeldde dat als hij iemand als goede vriend zou nemen in deze wereld, dan zou het Hazrat Abu Bakr zijn geweest. Hierop verklaarde de beloofde Messias ﷺ: deze specifieke uitspraak behoeft uitleg, omdat de heilige profeet Hazrat Abu Bakr als een vriend van hem beschouwde. Wat betekent deze hadith dan?
Het is een feit dat een hechte vriendschap een band is die diep geworteld raakt in een persoon. Het is echter alleen gepast om zo'n reputatie aan te gaan met Allah de Almachtige. Met alle anderen vormt men eenvoudig een band van broederschap en verwantschap. De eigenlijke betekenis van het woord khullat is dat iets wortelt. Dit is de hoogste vorm van zijn definitie, net zoals de liefde voor Yusuf diep geworteld was geraakt in Zulekha. Dit is de eigenlijke betekenis van de zuivere woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, in die zin dat niemand als gelijke kan worden gehouden in iemands liefde voor Allah de Almachtige. Als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam iemand als een zeer goede vriend in deze wereld zou nemen, dan zou het Abu Bakr zijn geweest. Allah de Almachtige heeft een aparte positie en niemand anders kan die rang innemen. Maar in termen van de algemene vriendschappen die in deze wereld worden gevormd, was Abu Bakr inderdaad een vriend van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Maar zelfs dan was deze vriendschap met hem niet als die van zijn band van hechte vriendschap die hij deelde met Allah de Almachtige. Het is onmogelijk voor een profeet en in het bijzonder voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om iemand als een hechte vriend te nemen, net zoals hun band van vriendschap die zij deelden met Allah de Almachtige. Dit was in het geheel niet mogelijk. Echter, als het mogelijk was om een vriendschap te vormen in de wereldse termen, dan verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat Abu Bakr hiertoe het grootste recht had. Onder welke namen was Hazrat Abu Bakr algemeen bekend? Een van zijn namen was Abu Bakr en er zijn verschillende redenen waarom hij met deze naam werd aangeduid. Volgens sommigen wordt Bakr een jonge kameel genoemd, omdat hij een grote belangstelling voor de kamelen had en ze goed kon verzorgen, noemden de mensen hem Abu Bakr. Een andere betekenis van Bakr is snel handelen en de eerste zijn om iets te doen. Volgens sommigen werd hij met deze naam aangeduid, omdat hij de eerste was die de islam aanvaardde. Inna Abu Bakra ilal islami qabla ghayrihi. Dat wil zeggen, hij was de eerste die de islam omarmde. Allama Zarmakhshari schrijft dat vanwege zijn kwaliteit van ibtikar, in die zin dat hij de eerste was om dingen te doen, hij dus bekend stond als Abu Bakr. Met betrekking tot het uiterlijk van Hazrat Abu Bakr verhaalt Hazrat Aisha radhiyallahu anha dat zij eens in haar kameel, draagstoel zat en een Arabische man zag lopen. Daarop verklaarde zij: ik heb nog nooit iemand gezien die meer op Hazrat Abu Bakr lijkt dan deze persoon. De verteller verklaart dat zij Hazrat Aisha vroegen om de kenmerken en het uiterlijk van Hazrat Abu Bakr te beschrijven. Hazrat Aisha verklaarde: Hazrat Abu Bakr had een lichte huidskleur en was slank gebouwd. Hij had zeer slanke wangen en zijn rug was licht naar voren gebogen, waardoor zijn bovenkleed van zijn rug naar beneden gleed. Hij had een slank gezicht en diepliggende ogen en hij had een prominent voorhoofd. In Sahih Bukhari staat een vertelling van Hazrat Abdullah bin Umar, waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie zijn kleren uit arrogantie achter zich over de vloer laat slepen, Allah de Almachtige zal op de dag des oordeels niet eens naar hem kijken. Hazrat Abu Bakr zei: mijn mantel van één kant wordt los, dat wil zeggen, van één kant is los, en valt naar beneden, tenzij ik er speciaal aandacht aan besteed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: jullie doen het niet uit arrogantie, daarom is het toegestaan voor jullie en daarom is er geen kwaad in. Hazrat Abu Bakr gebruikte henna en katam als verstof. Katam is een plant die op bergen groeit. Het wordt aangebracht na vermenging met indigo-bladeren, waardoor het haar zwart wordt. Met betrekking tot de bezigheid van Hazrat Abu Bakr voor de komst van de islam en zijn status onder de Quraysh is er een vertelling in Tariq al-Tabari die zegt: Hazrat Abu Bakr was geliefd en gerespecteerd door zijn volk. Hij bezat een zacht karakter. Hazrat Abu Bakr had de meeste kennis met betrekking tot de afstamming van de Quraysh en kende alle positieve en negatieve aspecten ervan. Hij was een handelaar van beroep en bezat goede zeden en deugden. De Quraysh zouden Hazrat Abu Bakr om een aantal redenen benaderen en hielden zielsveel van hem. Dat wil zeggen vanwege zijn kennis en ervaring en ook zijn heilzame samenkomsten.
Mohammed Hussein Hekkel schrijft: alle Quraysh waren kooplieden en ieder persoon van de Quraysh was betrokken bij de handel. Dus, toen Abu Bakr opgroeide, begon hij te handelen in kleding, waarin hij groot succes behaalde. Spoedig genoeg werd hij bekend als een van de meest succesvolle kooplieden in Mekka. Een grote reden voor zijn succes in de handel was zijn charismatische persoonlijkheid en uitzonderlijke moraal. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn aanspraak op het profeetschap maakte, bedroeg Hazrat Abu Bakr's totale rijkdom 40.000 dirham. Met zijn rijkdom bevrijdde Hazrat Abu Bakr slaven en hielp hij de moslims, zozeer zelfs dat toen Hazrat Abu Bakr naar Medina migreerde, hij nog maar 5.000 dirham over had. Er zijn verschillende voorvallen voor de komst van de islam. Dankzij zijn rijkdom en uitstekende zeden had Hazrat Abu Bakr een hoge status onder de Quraysh. Hij werd gerekend tot de leiders van de Quraysh. Iedereen vroeg zijn advies en hij werd gerekend tot de meest vrome en deugdzame mensen. Hij was een edelmoedig en nobel leider en gaf zijn rijkdommen altijd gul uit. Hij was zeer geliefd bij zijn volk. Hij zat altijd in respectabele bijeenkomsten. Hij bezat de meeste kennis over de interpretatie van dromen. Dat wil zeggen, hij was zeer deskundig op dit gebied. Een gerenommeerd geleerde over de interpretatie van dromen, Ibn Sirin, verklaart dat na de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van onder de moslims, Abu Bakr de grootste geleerde was over de interpretatie van dromen en hij bezat de meeste kennis over de afstamming en de stamboom van de Quraysh. Jubair bin Mut'im, die een expert was in genealogie, verklaart: ik leerde genealogie van Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, vooral met betrekking tot de genealogie van de Quraysh. Omdat Abu Bakr de meest kennis bezat over de afstamming van de Quraysh en het meeste wist over de positieve en negatieve eigenschappen die ermee samenhingen. Echter, Hazrat Abu Bakr zou de negatieve aspecten niet noemen. Om deze reden was Hazrat Abu Bakr populairder dan Hazrat Aqil bin Abi Talib. Na Hazrat Abu Bakr had Hazrat Aqil de meeste kennis over de genealogie en de voorouders van de Quraysh, en ook over hun positieve en negatieve eigenschappen. Maar de Quraysh hadden Hazrat Aqil niet graag, omdat hij ook de negatieve aspecten van de Quraysh zou noemen. Hazrat Aqil zat in Masjid Nabawi met Hazrat Abu Bakr om genealogie te leren en over de incidenten en gebeurtenissen van de Quraysh te leren. In de ogen van de mensen van Mekka behoorde Hazrat Abu Bakr tot hun meest voortreffelijke mensen, en wanneer de Mekkanen moeilijkheden ondervonden, kwamen zij bij hem om hulp te vragen. Elke stam die zich in Mekka vestigde, had een toegewezen verantwoordelijkheid met betrekking tot de Kaaba, en elke taak werd toegewezen aan iemand. De Banu Abd Manaf kregen de taak van het voorzien van water en alle noodzakelijke voorzieningen voor de pelgrims. De Banu Abduddar waren verantwoordelijk voor de bataljonsvlaggen, de veiligheid van de Kaaba en het onderhoud van Dar al-Nadwa. Het leiden van het leger in de strijd werd toegewezen aan de Banu Makhzoom, de stam van Hazrat Khalid bin Walid. Het verzamelen van bloedgeld en aanverwante zaken werd toegewezen aan de Banu Taym bin Murrah, de stam van Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Toen Hazrat Abu Bakr Siddiq volwassen werd, werd deze verantwoordelijkheid aan hem toegewezen. Wanneer Hazrat Abu Bakr het bedrag van bloedgeld zou bepalen, zouden de Quraysh het accepteren en zijn beslissing respecteren. Maar als iemand anders dan hij het bedrag zou bepalen, zouden de Quraysh hem mijden en weigeren om het te accepteren. Hazrat Abu Bakr maakte ook deel uit van de Hilf al-Fudul. Dit was een speciaal pact dat werd gevormd om de armen en de onderdrukten te helpen. In de oudheid dachten enkele individuen met een edel hart dat er een verbond moest worden gevormd waarin zij beloofden om ervoor te zorgen dat iedereen de rechten krijgt die zij verdienen en om hen te helpen bij het verkrijgen van wat rechtmatig hun is. Ook zouden zij wreedheid van de onderdrukkers stoppen. In het Arabisch wordt iemands recht ook wel fadl genoemd en het meervoud ervan is fudul. Vandaar dat dit verbond bekend is geworden als Hilful Fudul. Volgens andere overleveringen wordt ook gezegd dat, omdat veel leden van deze alliantie het woord Fadl in hun naam hadden, deze overeenkomst Hilful Fudul werd genoemd. In ieder geval, na de slag van Fujar werd Zubair bin Abdul Muttalib,
een oom van vaderszijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, hoogstwaarschijnlijk geïnspireerd door deze oorlog, en stelde voor om deze alliantie weer nieuw leven in te blazen. Daarom, op dit idee van hem, kwamen de vertegenwoordigers van de verschillende stammen van de Quraysh bijeen in het huis van Abdullah bin Judaan, waar regelingen voor een feestmaal van hem waren getroffen. Alle vertegenwoordigers legden unaniem een wederzijde eed af, dat zij voor altijd het onrecht zouden beteugelen en de onderdrukten zouden bijstaan. Tot degenen die aan deze overeenkomst deelnamen behoorden de Banu Hashim, Banu Muttalib, Banu Asad, Banu Zohra en Banu Taim. De heilige profeet was ook aanwezig bij deze gelegenheid en sloot zich aan bij deze overeenkomst. Vandaar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij een gelegenheid in de tijd van zijn profeetschap zei: in het huis van Abdullah bin Judaan heb ik eens deelgenomen aan zo'n eed dat zelfs als ik er vandaag in het tijdperk van de islam toe opgeroepen zou worden, ik eraan zou beantwoorden. Met betrekking tot Hazrat Abu Bakr die deelnam aan de Hilful Fudul, verklaart een auteur dat de heilige profeet aanwezig was in deze alliantie, evenals Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Met betrekking tot Hazrat Abu Bakr's relatie en vriendschap met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, voorafgaand aan het profeetschap, wordt verteld door Ibn Ishaq en anderen dat zij zelfs voorafgaand aan het profeetschap al vrienden waren. Hazrat Abu Bakr was zich volledig bewust van de eerlijkheid, betrouwbaarheid, deugdzame aard en uitstekende moraal van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In een vertelling staat: Hazrat Abu Bakr was bevriend met de heilige profeet, zelfs in de Jahiliya. In Siyar al-Sahaba staat geschreven: vanaf zijn kindertijd had Hazrat Abu Bakr een speciale band van liefde en eerbied met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij maakte deel uit van de naaste medewerkers van de heilige profeet en had vaak het geluk met hem te reizen op vele handelsexpedities. Met betrekking tot de vriendenkring van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, voorafgaand aan zijn profeetschap, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmad radiyallahu anhu: voorafgaand aan zijn profeetschap lijkt de kring van vriendschappelijke relaties van de heilige profeet vrij beperkt te zijn. Dit is omdat de heilige profeet vanaf het begin de voorkeur gaf aan afzondering en zich nooit in de gewone samenleving van Mekka mengde gedurende enige deel van zijn leven. Er waren echter een paar individuen met wie de profeet een vriendschapsrelatie onderhield. De meest bijzondere onder hen was Hazrat Abu Bakr, ook bekend als Abdullah bin Abi Quhafa, die behoorde tot een adellijke familie van de Quraysh. Wegens zijn edelmoedigheid en bekwaamheid werd hij door zijn volk met grote eerbied bekeken. Naast hem was Hakim bin Hizam, die de neef was van Hazrat Khadija. Hij was een man met een uitzonderlijk goed karakter. In het begin accepteerde hij islam niet, maar hij had gevoelens van oprechtheid en liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Uiteindelijk trok zijn natuurlijke aanleg hem naar de islam. De heilige profeet had ook betrekkingen met Zaid bin Amr. Hij was een naaste verwant van Hazrat Umar radiyallahu anhu en behoorde tot degenen die zelfs in de tijd van de Jahiliya het polytheïsme hadden verlaten. Hij schreef zichzelf toe aan de Abrahamitische religie, maar overleed voor de komst van de islam. Niettemin was Hazrat Abu Bakr de naaste medewerker van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zelfs tijdens het tijdperk van onwetendheid was Hazrat Abu Bakr afkerig van afgoderij en onthield zich ervan. Hazrat Abu Bakr beoefende nooit afgoderij, noch knielde hij voor een afgod, zelfs niet tijdens het tijdperk van onwetendheid. In Sirat al-Halbiya staat dat Hazrat Abu Bakr zich zeker nooit voor een afgod heeft neergeworpen. Allama ibn Jawzi heeft Hazrat Abu Bakr gerekend tot de individuen die weigerden om afgoden te aanbidden, zelfs tijdens het tijdperk van onwetendheid. Dat wil zeggen, hij kwam nooit in de buurt van afgoden. Hij was ook afkerig van het drinken van alcohol in het tijdperk van onwetendheid. Hazrat Aisha vertelt dat Hazrat Abu Bakr alcohol voor zichzelf verboden had geacht in het tijdperk van onwetendheid. Hij dronk geen alcohol in het pre-islamitische tijdperk, noch in het tijdperk van islam. Er wordt gerapporteerd dat Hazrat Abu Bakr eens in een bijeenkomst van metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gevraagd of hij ooit alcohol had genuttigd in het tijdperk van onwetendheid. In antwoord daarop zei Hazrat Abu Bakr: ik zoek toevlucht bij Allah. Er werd hem gevraagd naar de reden hiervoor. Hij antwoordde: ik hecht waarde aan mijn eer en zuiverheid, want degene die alcohol gebruikt vernietigt zijn eer en zuiverheid. De verteller meldt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit te horen kreeg, hij zei:
Sadaqa Abu Bakr, Sadaqa Abu Bakr. Dat wil zeggen, Abu Bakr heeft de waarheid gesproken. Abu Bakr heeft de waarheid gesproken. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam herhaalde dit 2 keer. Er zijn vele vertalingen opgetekend die vermelden hoe Hazrat Abu Bakr de islam aanvaardde. Sommige verhalen zijn zeer gedetailleerd en anderen zijn kort, maar ik zal er een paar van noemen. Hazrat Aisha vertelt: sinds ik me kan herinneren, waren mijn vader en moeder volgelingen van de islam. Er was nooit een dag waarop de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ons niet bezocht in de ochtend en avond. Er zijn verschillende vertellingen over Hazrat Abu Bakr en zijn aanvaarding van de islam. In Shara Zarqani wordt het incident van Hazrat Abu Bakr's aanvaarding van islam als volgt vermeld. Op een dag was Hazrat Abu Bakr in het huis van Hakim bin Hizam. Een van zijn dienstmeisjes kwam en zei: je tante Khadija zegt dat haar man beweert een profeet te zijn, net zoals Mozes als profeet werd gezonden. Toen hij dit hoorde, vertrok Hazrat Abu Bakr stilletjes. Hij ging de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ontmoeten en aanvaardde de islam. In het commentaar van Sirat ibn Hisham, bekend als Rusul Unf, wordt het incident rond Hazrat Abu Bakr's aanvaarding van de islam als mede een van zijn dromen als volgt vermeld. Voor de komst van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zag Hazrat Abu Bakr een droom. Hij zag dat de maan was nedergedaald in Mekka en in kleine stukjes brak en zich verspreidde naar alle plaatsen en woningen van Mekka. Een stuk ging elk huishouden binnen en het leek alsof alle stukken in zijn schoot werden verzameld. Hazrat Abu Bakr vertelde deze droom aan sommige geleerden onder de mensen van het boek en zij interpreteerden het zo dat de tijd van de verwachte persoon nabij was en dat hij, dat wil zeggen Hazrat Abu Bakr, hem zou aanvaarden en daardoor zou hij de meest fortuinlijke onder alle mensen worden. Toen de heilige profeet Hazrat Abu Bakr uitnodigde om islam te accepteren, accepteerde hij hem onmiddellijk zonder enige aarzeling. In Sabilul Huda wordt ook melding gemaakt van het incident van Hazrat Abu Bakr's aanvaarding van de islam. Hazrat Kaab verhaalt dat Hazrat Abu Bakr Siddiq de islam aanvaarde als gevolg van de openbaring die hij uit de hemel ontving. De details zijn als volgt. Hazrat Abu Bakr was weg op een zakenreis naar Syrië. Terwijl hij daar was, zag hij een droom en vertelde Bahira, de monnik, erover. Toen hij over het visioen hoorde, vroeg Bahira: waar kom je vandaan? Hazrat Abu Bakr antwoordde dat hij uit Mekka kwam. Bahira vroeg tot welke stam in Mekka hij behoorde. Hazrat Abu Bakr antwoordde dat hij tot de Quraysh behoorde. Bahira vroeg toen wat hij deed om in zijn levensonderhoud te voorzien. Hazrat Abu Bakr antwoordde dat hij een koopman was. Hierop zei Bahira: als Allah de Almachtige jouw droom vervult, dan zal er een profeet uit jouw volk worden verwekt. Jij zult aan hem onderdanig zijn tijdens zijn leven en zult zijn kalief worden na zijn verscheiden. Hazrat Abu Bakr hield deze zaak verborgen tot de komst van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en Hazrat Abu Bakr zei: O Mohammed sallallahu alayhi wasallam, wat is het bewijs van je bewering? In alle andere vertellingen hierover wordt niet vermeld dat hij ooit om bewijs heeft gevraagd. Niettemin wordt het in deze vertelling vermeld. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: de droom die je zag terwijl je in Syrië was, is mijn bewijs. Toen hij dit hoorde, omhelsde Hazrat Abu Bakr de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en kuste hem tussen de ogen, zeggende: ik getuig dat jij de boodschapper van Allah bent. In deze vertelling was er sprake van een droom van Hazrat Abu Bakr, maar er waren geen details opgetekend over wat hij in die droom zag. Echter, volgens het verslag van Sirat al-Halbiya, lijkt het dezelfde droom te zijn waarin Hazrat Abu Bakr de maan zag vallen en in stukken breken, die al eerder is genoemd. Hazrat Abu Bakr vertelde Bahira, de monnik, over deze droom. In ieder geval hebben biografen verschillende vertellingen vermeld, en als God het wil, zullen zij in de toekomst vermeld worden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر